Vandaag besteld, morgen in huis. Kleding waar iedere vrouw gelukkig van wordt. Maar de online boutique Orangeback geeft merkkleding voor iedereen die van fashion houdt. Aan tafel, Tineke Sluiter. Online kopen van merkkleding, dan denk ik yes, want dat moet meteen een stuk goedkoper zijn. Nee, dat is eigenlijk niet zo. En eerlijk gezegd was het 8 jaar geleden ook niet zo toen ik begon. Toen was dat wel heel erg iets wat tussen de oren zat bij iedereen. Maar waarom niet? Want je hebt geen winkelkosten. Ik heb geen koffie, geen wijn, geen champagne op zaterdag. Ja, nou, het heeft niet zoveel met de kostenstructuur direct te maken. Overigens hebben wij net zo goed hoge kosten. Want als je met een mooi winkelpand in een dure winkelstraat zit, betaal je hoge huur. Als wij gevonden willen worden op de digitale snelweg, noem ik dat altijd, dan moeten wij net zo goed adverteren. Dus ja, we hebben weer andere kosten, een andere kostenstructuur. En als we de andere prijzen zouden aanbieden, dan zouden we gaan concurreren met de gewone winkels. Zou er ook veel meer onrust eigenlijk gaan ontstaan, nog meer dan er nu al is. En maar waarom koop ik dan online? Omdat het aanbod veel groter is, omdat het eigenlijk veel makkelijker is. Hè? Ik bedoel, heel veel vrouwen hebben toch een heel druk leven, werken of zijn druk met de kinderen. Even terug in de tijd, 8,5 jaar geleden ben je begonnen. Ja. Je was registeraccountant, je had vast een dikke bankrekening. Waarom doe je zoiets? Er zat al wel langer een beetje die onrust van ik wil wat anders doen. Maar de vraag is dan altijd wat. En ik shopte zelf heel graag online. Ik was ook wel een behoorlijke, misschien wel koopverslaafde vrouw. Oh. Jij denkt, ik ga dat virus echt helemaal uitbreiden. Nee, maar dan voor mezelf. Het is eigenlijk gewoon langzaam ontstaan. Ik shopte zelf online, maar dan met name in het buitenland. Maar je was er vroeg bij, want ik weet niet. Geëikte zaken als een H&M en zo zijn volgens mij later begonnen. Ja, dat klopt. Want dat kan je nu niet voorstellen, maar H&M was niet online. Bijenkorf had al het initiatief alweer teruggetrokken en is een paar jaar gestopt. En ik heb ook echt de eerste paar jaar geroepen toen ik aan het inkopen was bij agenten. Ik snap niet waar iedereen blijft. Ik snap niet waarom niet meer mensen zien dat hier gewoon potentie in zit. En dat ze hier niet inspringen. Nou, dat heb ik te hard geroepen, want inmiddels is iedereen erop opgedoken. Maar, in je eerste pakketje, kan je dat nog herinneren? De eerste keer, alles staat dan klaar. En één iemand moet gaan drukken op die knop. Ja, die eerste bestelling, dat is echt ontzettend bijzonder. En ik hoor mezelf ook nog tegen mijn man zeggen, wanneer komen er nou eens een keer 2 bestellingen op een dag? Dus in het begin dan heb je 1 bestelling per dag en dan ben je helemaal blij. En dat gevoel van blijheid wilde ik ook gewoon heel erg graag delen met mijn klant. Mm-hmm. Dus vandaar dat ik echt vanaf de allereerste bestelling dat handgeschreven kaartje erbij... Een handgeschreven kaartje in de bestelling? Ja, bij heb de bestelling. Heb je meegenomen, want ik heb het nog niet gezien. Mag ik kijken? Ja. Bij iedere bestelling die de deur uitgaat, kijken ze bij ons. Er zijn echt 2 mensen fulltime per week. Dit is ontzettend slim. Ja. Hallo Karin, wat leuk je terug te zien in onze shop. Dus ik heb al eens eerder gekocht. Ja. Nee, we laten zien dat we de klant kennen en herkennen. En we maken het meteen persoonlijk door eigenlijk met de voornaam aan te spreken. Het stukje herkenning zit erin. Er even naar vragen of ze er blij mee zijn geweest. Of dat ze complimenten hebben gehad. En door het ook te ondertekenen. Mijn naam staat er altijd onder. En de naam van degene die het kaartje schrijft. Ja, om echt dat gevoel van blijheid, wat jij ook zei. En die dankbaarheid. Ik vond het zo bijzonder dat mensen mij dat vertrouwen gaven. Dat ik dacht van daar moet ik iets voor terug doen. Ja. En het maakt het voor mij ook leuker. En voor ons hele team om het op die manier te doen. Ja, een heel team. Jullie werken met hoeveel mensen nu? Iedere dag met 23 mensen. Of eigenlijk vrouwen. Allemaal vrouwen. Waarom alleen maar vrouwen? Ja, op de een of andere manier vind ik toch steeds dat die meer geschikt zijn voor de functies die we hebben. Hey, laatste vraag, want ik kan nog uren met je doorpraten over mode, helemaal lekker. Ja. Familiebedrijf, Brabant is er groot mee geworden, maar eigenlijk zijn jullie ook al een beetje een online familiebedrijf. Ja, want zo voelt het ook. Ja, je man doet mee en de jongens springen af en toe ook in. Ja. Waar gaat jouw bedrijf naartoe als jij ermee gaat stoppen, of als jullie ermee gaat stoppen? Ik zou het me niet voor kunnen stellen dat we gaan stoppen. Ik zou niet de druk bij de kinderen neer willen leggen dat ze ons op zouden moeten volgen. Maar het is wel heel erg leuk dat het eigenlijk een familiebedrijf is. Ik hoop dat je 100 wordt. Ja, en dat we ook allemaal met een Orangeback op straat lopen. Dank je wel en heel veel succes. Graag gedaan. Dank je wel.